Ik ben Rutger En ik ben Marijn. van Basisschool De Hommel en wij gaan 3 afleveringen maken over techniek. Dit is de eerste en we gaan een kijkje nemen bij het Techniekplein op Focus in Venray. Vandaag ga ik Marcel wat vragen stellen. En op zaterdag 12 maart, dan is in Jabiel in Venray, is kiestechniekdag. En dan ga ik wat vragen aan Marcel stellen. Marcel, wie bent u en wat is uw functie? Ik ben Marcel Kremers en ik ben de voorzitter van de stichting Kiestechniek. En wat is de relatie tussen Techniekplein en kiestechniek? Nou, Stichting Kiestechniek die verzorgt de uitvoering van het Techniekplein waar we nu aanwezig zijn. Dus wij bedenken alle techniekopdrachten met onze mensen en wij zorgen ervoor dat alle gereedschappen en materialen die er nodig zijn in dit lokaal, dat die aanwezig zijn. En wie betaalt dat dan allemaal? Ik in ieder geval niet, dat is heel zeker. Een heleboel bedrijven in Venray die steunen de stichting Kiestechniek. Dus een heleboel materialen en gereedschappen die hier aanwezig zijn, die worden betaald door Venray's bedrijven die in de regel een technisch bedrijf zijn. Ja. Daarnaast krijgen we een bijdrage van de gemeente Venray en krijgen we tevens een bijdrage van stichting BOZIT. En dat is een stichting die zich inzet voor het promoten van techniek over een hele grote regio. En wij zijn een van hun stichtingen die ze financieren. Goedemorgen, leuk dat jullie er weer zijn. Het is weer eventjes geleden, maar fijn dat we deze toch nog konden inhalen. Jullie kennen het Techniekplein al vandaag, want dit is natuurlijk je laatste les. De bamboestokken staan er weer, dus je kunt weer een mooie brug bouwen. Misschien wil je juist iets anders bouwen, een toren vind ik ook prima. Wie bent u en wat is uw functie? Ja, mijn naam is Ted en ik werk in het Techniekplein. Ik zit in de organisatie in de werkgroep. En daarnaast probeer ik iedereen zo goed mogelijk op gang te helpen hier. Door de lessen voor te bereiden, door te zorgen dat de spulletjes klaar liggen. En helpen met allerlei klusjes en opdrachten die ze doen. En vindt u het leuk om dit te doen? Het is heel leuk om te doen. Kinderen die komen altijd enthousiast hier naartoe en gaan enthousiast ook weer naar huis. Dus ja, dit is super om te doen. Kunt u laten zien wat u hier doet? Ja, ik kan het zo meteen wel eventjes laten zien. Dus dan is het helpen met zagen, juiste gereedschappen aanwijzen, spulletjes aanvullen als ze die nodig hebben. Dat zijn eigenlijk de dingen die ik wel doe. Dus ik zal het dadelijk wel even laten zien. Waar staan we nu bij? We staan nu bij de soldeertafel. Hier zijn een aantal kinderen iets met ijzerdraad aan het maken. Daarbij kunnen ze ijzerdraad weer aan elkaar maken en proberen ze nieuwe vormen te maken. Dus ze proberen hier metaal en hout eigenlijk op een leuke manier te combineren. We staan hier bij een grote plaat hout met metaal. Waar is dit allemaal voor? Ja, dit zijn de gereedschappen die de kinderen zelf mogen pakken. Dus hier hangen vijlen, tangetjes, blikscharen, rolmeters, ijzerzagen. En verderop hangt alles voor hout. Dus hebben we hier kunnen ze dan spieken wat voor gereedschap ze moeten pakken. Hier hebben we de handzagen hangen, blokzagen, linealen, raspen, vijlen, bijteltjes. Eigenlijk alle spullen die je nodig hebt om te bewerken. Bedankt voor uw medewerking, tot ziens en terug naar jou. Hallo, mag je wat vragen stellen? Ja, Vind je het leuk om naar Techniekplein te komen? ja, heel leuk. En waarom? Nou, hier kan je zelf kiezen wat je wilt doen en het is heel leuk om dingen te maken wat jij heel graag wil. Bijvoorbeeld met chemie, tandpasta en badzout. Ja. Want dat was echt heel erg leuk. Mag ik jou misschien wat vragen stellen? Ja, oké. Vind je het leuk om naar Techniekplein te komen? Ja, En waarom? dan kun je allemaal dingen knutselen en dat vind ik leuk.
Mag ik jou misschien wat vragen stellen? Ja. Vind je het leuk om naar Techniekplein te komen? Ja. En waarom? Omdat ik het heel belangrijk vind om te leren van dingen wat bijvoorbeeld met hout te maken heeft of met uit elkaar halen. Ik zit hier langs juf Ilona van de Krokodaris van groep 7 en die ga ik ook wat vragen stellen. Vindt u het leuk om hier bij Techniekplein te zijn? Ik vind het hier heel erg leuk om op Techniekplein te zijn. En waarom? Omdat, als je om je heen kijkt, kinderen zijn super gemotiveerd bezig. Vind het heel leuk om echt met de handen bezig te zijn, om dingen zelf te maken, te knutselen zoals ze het noemen, of te experimenteren. En als ik ook tegen mijn kinderen zeg van, wij gaan vandaag weer naar het Techniekplein, dan hoor je de kinderen ook, oh yes, we mogen weer gaan. Dus ik kom hier heel graag met de kinderen. Dit was de eerste aflevering. De volgende aflevering is op maandag 29 februari in Jabiel in Venray. Tot dan. Wij gaan nog even zagen.